helemaal perfect, maar hij staat er in ieder geval netjes in. Ook de vlog bij. Ook een beetje bij elkaar. Kun jij die wegzetten? Nou, kijk. Trailer even hier aan. Moet dadelijk een behoorlijk stukje rijden. Keer 7. Dan moet ik eerst even inloggen, ja. Zo. Just in case. In ieder geval even vluchtbalen bij 2 alvast erop zetten. Moet wel als eerste inleveren namelijk. Wacht, ik kan natuurlijk ook even vertellen hoeveel er bij 7 zijn. Vehicle leasing kost. Contract op veld 5 finished. Min 38.000 leasekosten. Wat? Dat zijn omdat dat misgegaan is of zo? Kan toch niet? Oh, er niks in het lease staan. Oh, dat is die... Nee, de trein is normaal ook niet zo duur. Ik snap er niks meer van. Ja, weet ik, maar dat was 37.000, bijna 38.000. En dus meestal iets van 19 of 20 de keren dat wij de trein gebruikt hebben. Ik weet niet waar die 37.000 vanaf komt. Want we hebben eigenlijk... Nee, er kwam ook niks bij.
normaal gesproken bij een harvest hou je geld over. Nou, in principe wel het contract inkomen. Dat is in ieder geval iets. En min 7. Ja, hij telt in ieder geval op, laat ik het zo zeggen. Ik kan je daar morgen meer over vertellen. Oh, je bent natuurlijk niet in de streammarkt. Oh, die wel, oké. Hey. Ik vind die min die 37.000 een beetje raar. Ik snap dat er geld afgaat van de delivery, zeg maar. Want dat krijgen wij niet. Althans, normaal krijg je alleen wat je overhoudt. Zouden ze dat veranderd hebben? Of is dat de bug die nog over is? Dat je helemaal niks van de delivery krijgt. Ik wil er dadelijk achter komen, want wel 2 en 7 liggen vol balen. Dan moet ik allebei op dezelfde plaats inleveren ook nog. Ik ga ervan uit dat ik dat in 2 keer moet doen, dat inleveren. Dat het anders sowieso fout gaat. Dat doe ik ook. Nou, eerst even 2 opladen. Even kijken hoeveel plaats ik heb en hoeveel er voor 7 liggen. Anders pak ik die, aangezien we met die stroommod toch kunnen slepen. Dan pak ik gewoon zoveel balen weg. Hè. Pak er dan gewoon weer vanaf. Ik heb best goed gehalvest, ondanks dat we wel eens 's nachts hebben gereden. Ja, nu was dat ook kokken, hè? Dus dat scheelt ook. Aardappelen. Daarom waren die harvestcontracten voorheen altijd zo lucratief. Je had het stukje contract wat je kreeg. Dan moest je een deel delivery afstaan. Oké. Maar de delivery die over was, dus als je inderdaad 100% eraf gehaald had, dat kreeg jij. Dus waardoor in principe je keer 2 of keer 3 zelfs had van wat het contract origineel was. Ook nog, ja. Nu als de contracten goed werken, kan ik dat ook wel oplossen. Dan doe ik gewoon die yield mod die ik op singleplayer heb staan hier er ook op zetten. Het is gewoon yield keer 2. Krijg je sowieso meer. Even kijken, waar hebben we dat? 13 heb ik opgeschreven.
Dan gaan we even naar veld 7. Als ze allebei in één keer op kan laden, is ook wel mooi meegenomen. Dat ik maar 1 keer naar het zuiden hoef te rijden. Aangezien het toch wel een behoorlijk stukje kachel is. Ja, dat gaat wel lukken. Passie. En wat 19 is dus 6. En even wachten, sowieso dat het silage is. Nou, eens kijken of ik ze er zo af kan pakken of dat ik inderdaad moet lossen, zeg maar. Oh, wacht, dat ga ik meteen even fixen. Nou, we die strongmod erop hebben staan. Nou werkt dat wel. Ben ik de eerste keer dat we met balen werkten verloren van de platkar. Omdat ik niet gezien had dat je spanbandjes erop kon doen. Nee, dat klopt. We gaan niet op airduwen dat we allemaal losse blokjes krijgen. Oh, bam. Er zijn 2 redenen dat ik die stroommod altijd op wil hebben. 1 om zoiets terug te kunnen doen natuurlijk. Een pallet aan de kant te zetten. En anderzijds is om als je tractor een keer vastzet en hem los kunt trekken. Dan gaan we even niet het terrein op hier. Dan ga ik gewoon hier naar dit veld toe. Dus heb ik daar per ongeluk ingeleverd. Dan is nog geen silage. Even kijken, kan ik gewoon de 6 palen eraf pakken? Nee. Oké, we moeten lossen.
Nou, dan ga maar los en dan ga ik ondertussen even pizza. Zo. Oh, mag ik eens al weg gaan pakken? Want jullie zijn allebei hier. Die daar zou ik inderdaad wel voorstander van als die er is. Want en repareren en painten samen, dat is echt behoorlijk. Ik moest laatst, toen ik je tractor van mij repareerde, dat die bijna stuk was, zeg maar. Dat was 50k aan paint. Dus als ik dan ook 50k aan dingen kwijt was geweest, aan repairs zal gewoon 100k zijn geweest. Oh, dit kunnen we trouwens hier even laten staan tot morgen. %. Oh, dit is allemaal silage. Oh. Damn. Allemaal silage. What? Huh. Dat instant silage geworden. 2, 3, 4, 5, 6, ja. Mag hier nog bij. Goed is het silage markt, kun je het opsnijden. Ben ik benieuwd wat de game dadelijk doet. Ik zal de kluts wel helemaal kwijtraken. Even kijken, want 2 en 7 zitten allebei op 20%. Hoeven we bij contracten geen 24 uur te wachten. Nou, dat is helemaal mooi.
Waar moet ik dit in dumpen? Hier? Valt toch niet? Dan krijg je het normaal gesproken toch niet in. Hoe wil je dat er normaal in krijgen zonder bankmod? Oh ja, dat is inderdaad iets. Al die tractor even aan de kant zetten. Oh, 7 is klaar. Wacht even. Ik kan net zeggen, wacht even maar. Dat was snel. Zo. Goed is als we het er nou in keepen, dan telt hij bij 2 bij. En als dat klaar is, dan gaan we die inleveren. %. 7 was dat kleine dingetje. Dat waren die 6 die we weg hadden gelegd. Heeft hij inderdaad de 6 geteld. Ja, ik gooi die er nog maar even in. 7 was dat kleine veldje, ja, 2 is het grote veld. Ik ging er alleen vanuit dat die 2 eerst zou doen, aangezien dat het een lager nummer is, zo moet ik zeggen, maar... Dat ding ingeklapt, kom. Jezus. Complete. Select. Dan zou dit dus wat we nu inleveren
extra inkomen moeten zijn. Als het goed is. Oh, dat werkt wel. Dat werkt wel. Dus je moet tussendoor bij harvest contracten inleveren. Lastig bij harvest contracten. Dat voor elkaar te krijgen. Ja, of je zou moeten stoppen met keepen of zo. Dat gaat. Contract vlug complete. Dat je het contract openzetten en zodra dat die complete is meteen afrekent dat de rest voor ons is. Zou wat meer moeten testen, maar het lijkt in ieder geval te werken. Het balen werkt. Dat kunnen we dan in ieder geval doen. Dat was best een nette cent wat we daar net kregen. Even een beetje afbetalen. Oh. Was Mark al mee bezig volgens mij. Ja, doe ik ons ook maar meteen even opladen. Jawel. Ja, dat kan trouwens. Nee, laat maar gewoon leggen. We hebben nog plaats over natuurlijk. Daar ga ik niet tussendoor passen. Ik heb met die kneus anders gaan doen. Die is toch vervelend groot, om het zo maar even te zeggen. En die past er niet tussendoor, dat weet ik. Oh, dan kan ik beter bij die doen, hè. Daar zit nog een overkapping aan de voorkant aan. Kijk. Haha! Ja, die Cultivator kan er dan nog inderdaad even tussenuit. Kijk, dan staat hij even goed binnen, zo gezegd. Oh. Doe die Cultivator hier wel zo lang bij zetten. Zo vaak hebben we dat rockding toch niet nodig. Ja. Wel hier in de buurt van de ploeg houden, inderdaad. Oh.
hebben we niet slecht gedaan, jongens. Aha! Dan gooi je die nog maar wat verder daar de hoek in. Eentje bouwen, want anders is het wel heel weinig, 1200. Cultivating. Ook. Oh, dat had ik trouwens getest, Mark. Je hebt... dan moet ik alleen nog even een keer op ons veld testen. In de shop heb je Subservers, deze. Subserver prepares fields for the next sowing. It can be used instead of a plow. Dus ik denk, ah, mooi. Dan doe ik die eentje leasen. Grote, 8 meter. Hè? Maar dat werkt niet bij contracten. Die telt hij niet als een ploeg. Dat heb ik geprobeerd. Dus dan moet ik alleen nog een keer op ons eigen veld proberen. Kijken of het daar wel op werkt. Die is dan iets groter als een gewone ploeg. Dan kunnen we ook wat vaker ons veld ploegen. Maar check zo even Discord. Oh, heb jij weer een matje gewonnen dan? Ja. Ja. Ook meer all-time. Vergeet alleen eventjes niet dat een hele hoop van Battlefield via Origin spelen. En dat zie je niet in Steam. Maar even goed, het ziet er leuk uit natuurlijk. Oh, wacht. What does it mean? Oh. Dat filmpje, wacht. Field prep test. Ah, nee, ik zal eens even kijken. Welcome everyone, Farmer Cop here. This is going to be a test kind of / tutorial video. We're going to take a look at field preparation in Farming Simulator 22. So this is something that a lot of people seem to know just a little bit about or a thing or two about. Now there might be some experts out there, but I haven't seen any videos out that I can find or anything like that. So I'm going to go ahead and just dive into it here. So, because I don't know the answer to a lot of this stuff either. Now I'm going to explain everything we're going to do as we're going through here. So what are we referring to? What are we talking about here? So a couple things I want to mention. We're talking about field preparation. So basically in Farming Simulator, if you're very new to the game, you need to prepare the field or you need to use a direct drill seeder. So this field here in front of us is a harvested corn field. So it needs to be prepped for the next plant to go in. So you have an option. You can either use one of these various items out here, which I'll explain in a second, to prepare the field for a seeder or planter, or you can use what's called a direct drill, which if we look in the store, under seeders, for example, we find one in here that actually is a direct drill. Here we go. So this one, this seeder offers the possibility to seed directly. No previous cultivating or plowing is necessary. So if it says that, and there's one planter in game that does it, down here at the very end, this guy right here that has that same option on there, then you don't have to, you can skip this step unless you want one of the benefits of this step. And what I mean by that is maybe the field requires plowing. So plowing is something that you can play with it on or off down here in settings. If you have periodic plowing turned on, which I do right here, you will need to plow after you do corn,
sugar beets, potatoes, or sugar cane. Now, if you remember from FS19, you had to plow every 3 harvests. That's not the case, and I have tested that. I did this field 3 times with wheat, and it still didn't need plowing. So Okay. you don't have to do it every 3 harvests. Now, it only requires it for those 4 crop types every time you harvest. So, which I think is a huge, huge, huge step in the right direction for people that like to play with plowing turned on, or however that may be. So you don't have to plow as often, which is really nice. Now, you do get a yield deficit if you don't complete that plowing state if you have that feature turned on. I believe it's minus 20%. I could be wrong about that. We actually can just double check right here just so I make sure I get out the right information. So minus 15% if you don't take care of that. So if you don't take care of the plowing state. Now, if we look at this field here inside the map, it does require plowing here. So I know it shows the whole map in here, but this does require plowing. And if we turn that off, it has no states of fertilizer except for, I guess, a strip up that way. But we're going to test a couple of things here when we go through all these different items. So ik wil weten of het allemaal ploegt, zeg maar. So I have something, I have a plow here. Ja, dat is gewoon een ploeg. I have Verder a landgrootte. subsoiler here. Die subsoiler die ik gebruik heb. A Spader here. Daar heb ik ook naar gekeken. I have a cultivator here. Ja. And then here I have a power harrow. Ja. Then I have a shallow cultivator. Then a disc harrow, then a mulcher. So we're going to take a look at all these various ja, items. die mulcher heb ik So naar these are all gekeken. found in the store here, and they all have various speeds. So if we take a look in the store, plows are found under here. Their speed is 7 miles per hour. They all operate at 7 miles per hour. Now, there's no mods in the game yet, so we're not talking about mods or anything like that. Subsoilers, if we go down here to subsoilers, subsoilers will run between 7 and 9 miles an hour. Now, they're all 7 miles an hour except for this massive one at the end, which runs at 9. The rest of them run at 7 miles an hour. Now, the next thing we have on our list is the Spader, which is right here. This thing will run at 4 miles an hour, so that one's the slowest for sure. Then the next thing we have on our list is cultivators. Cultivators are found under, where are they at here? Cultivators here. They are going to run at 9 miles per hour. Now, the next thing we have on our list is power harrows after that. So these are all going to run at 7 miles an hour. Then we have shallow cultivators, which are found essentially at the end of cultivators. So we have here shallow cultivator. So cultivator, shallow cultivator. So we're going to test the difference between those two. They also run at 9 miles an hour. Now, we know from previous FS19, it didn't matter really other than the plowing state. Taking care of that is all that really mattered. Now, we also have disc harrows. These guys are going to run at 11 miles an hour. So these are the fastest option we have, essentially. Other than the mulcher, which if we go to the mulchers, these are kind of a curveball. They are actually a 7 to 11. So we have 7, 7, 7, 11, 11, and the one I'm running is at 7 here. So the speed doesn't matter necessarily for this test, but that's just to note that. So things we're going to look at. We're going to test every one of these. Now, we know the plow, obviously, is going to take care of the plowing state. And what I mean by that is when we come in here after we run the plow over it, this red portion where the plow goes is going to be gone. We're going to test to see if any of these other options will take care of that plowing state. Yeah, I know if that you would are, agree. and this might be something you're like, well, this is obvious. Yeah, it might be, but this will just prove it. So it's just going to prove the point. So we're going to make, and I'm going to show you guys a chart at the very end to kind of demonstrate all this. Then we're going to see if any of these, by cultivating in the stubble, add a fertilizer state. Because according to the guide in the menu, you can add a 5% 5% yield to your crops by mulching the crops using a mulcher. So we'll take a look at that as well. We're also going to take a look and see which ones of these will put stones up or bring stones up as opposed to not, because we know that if stones are on the field, they at a minimum, I haven't tested to see if they affect the crop yield yet, but at a minimum, they're going to help damage your machines a little more. They're going to cause your machines more damage. Now, I'm also then going to put together a list of advantages and disadvantages of each after I run the test. And that list of advantages and disadvantages, the two things I'm not going to consider in there because everyone has their own opinion of this, and I just don't want to get involved in that, is I'm not going to consider the width and the speed, the cost, or the speed. Yeah. I'm not going to consider any of those things. I'm Persoonlijke looking at stuff voorkeur. like, oh, an advantage is it gets rid of the plowing state. An advantage is the speed of the machine is a little bit faster or slower. So those are the kind of advantages and disadvantages I'm going to take a look at. So I'm going to go ahead and run this test, and then I will bring you guys back in after I'm done, and we'll talk about it. We'll also look at the different textures that these guys bring up on this field. So we'll take a look at that here in a second. All right, the test is complete, and I have some interesting results here. So first off, the stones test, I'm going to have to call that one kind of inaudible. I didn't prep it the way I should have, and it took me about an hour and a half or 2 hours to prep this test by getting the field exactly where I wanted, including doing my wheat test. So on that note, the stones, I'm just going to tell you what we know from knowledge of the game, not from what this test showed. So I'm still going to explain that. Everything else is from this test, so just be aware of that. So what I'm going to do is I'm going to put the chart at the very end of the video here, so you guys can take a look at that and kind of look at that, or we'll talk about that at the very end. But for now, we're going to go through and look at the textures as well as what we had going on. So first off, the plow. So the plow made this texture here.
This is what the plow texture is. Dus Again, de we know plow, the plow runs at 7 subsoiler en miles an hour. This spader. did take care of the plowing state, so this field no longer needs plowed. It added no fertilizer, and this will dig up large stones. Now, the advantages to the plow, well, it takes care of the plowing state. The disadvantage to the plow, it's a little bit slower. The shape is a little bit odd to work with, and it does dig up stones. Now, again, I may miss different advantages and disadvantages based on how you guys feel about it, but those are just ones I noticed out of the blue. Next one here is the subsoiler. It does take care of the plowing state, runs at 7 miles an hour. It does not add any fertilizer to the ground. It does dig up large stones. Of je moet die grootste hebben, subsoiler. The advantages are it does take care of the plowing state, and it has a better shape than the plow. In addition to that, it does run a little bit slower than other utilities, and it can dig up stones. Moving on, we have the Spader. The Spader runs at 4 miles an hour. This did take care of the plowing state. It did not add any fertilizer. It did dig up large stones, or it can dig up large stones. The advantages are it takes care of the plowing state. The disadvantages is it is very, very slow. 4 to 5 miles per hour. Very, very slow. And it does, of course, dig up stones. Now we come over here to the Cultivator. The Cultivator runs at 9 miles an hour, does not take care of the plowing state, does not add any fertilizer, and has a potential to dig up small stones like you actually see right there. The big stones, by the way, will look something more like this. Those ones cannot be rolled under. They have to be picked up with a stone picker. So those are the two different types of stones there. In addition, this thing, as far as an advantage goes, it's faster. Disadvantages, it doesn't take care of the plowing state. Really, that's kind of the only one. But past that, that's just kind of how it is. Next over here, we have the Power Harrow. The Power Harrow runs at 7 miles per hour. It does not take care of the plowing state, does not put any fertilizer into the ground, and as far as I can tell, it does not add stones. That could be wrong, though. Again, it's just what I know conceptually from the game. Then I don't have any specific advantages to this. The disadvantage is it does run slower than a regular cultivator. Moving on, we have the shallow cultivator. This one runs at 9 miles an hour, does not take care of the plowing state, does not add any fertilizer, does not bring up any stones. This thing will, this thing, as far as an advantage goes, it will run a little bit faster. Again, 9 miles an hour, same as the cultivator. Disadvantages, doesn't take care of the plowing state, of course. Moving on, we have the disc harrow, runs at 11 miles an hour, does not take care of the plowing state, does not take care of the fertilizing state, or does not add any fertilizer, and does not add any stones. The advantage to this, it is very fast. The disadvantage, weeds will sprout up quicker with this, as far as what I've read about it. I haven't tested that. That's what I've read about it. Geen So steen? just be aware of fertilizer, and does not add any stones. Geen The steen. advantage to this, Okay. it is very fast. The disadvantage, weeds will sprout up quicker with this, as far as what I've read about it. I haven't tested that. That's what I've read about it. So just be aware of that. Now, finally, we get to the mulcher, which you have a seeder here as well. So you guys are probably wondering about that. I'll explain that here. The mulcher leaves this state along here. It runs at 7 to 11 miles an hour. It does not add anything to the plowing state. It does not add a fertilizer state, but we know it does add a 5% yield bonus to the next crop on there. So that's kind of a fertilizer state, but not the same. And it doesn't show up on the map per se either. It does not bring up any stones. The advantages are plus 5% to fertilizer. The disadvantage is this does not prep the field for a crop to go on. I tested this with a regular seeder, so after you did this, you'd still either have to use one of those machines on that side, or you would have to come through with a directional seeder anyways, which might be worth it if you wanted to get that extra 5%. So depending on what you're growing and everything like that, but just be aware of that. So it may not be worth it to you guys, but there you go. Anyhow, everyone, hopefully that answers some of your questions about field prep here. That's just kind of a basic overview, a quick little test there. It's my first of many test videos that'll do. Die mulcher, dat is niet waar. But anyhow, I hope you guys enjoyed. If you did, drop a like down below. If you haven't already, hit that subscribe button up on the screen to join the Farmer Cop channel and turn your notification bell so you don't miss any future videos I may post. Dus als ik het goed bekijk, is het inderdaad een subsoiler waarschijnlijk. Want dat is degene die het snelste is en die heeft een betere, die is rechthoekig in plaats van de plow. Dus moeten we voor de plow te vervalling een subsoiler hebben. En dan kijken voor of een shallow cultivator of een disc harrow. Ter vervanging van de cultivator. Maar dat werkt alleen op eigen velden trouwens. Want met contracten dat is nog een beetje raar. En daar had ik juist die subsoiler op getest. Wel volgens mij. If you have that feature turned on. Look at this field here inside, I guess a strip up that way. A subsoiler here. Then I have a Spader.
Cultivator, horsepower. They all operate here to subsoil. We have on our shallow, it didn't matter. We are actually a 7 to 11. So we have 7, obviously, is going to take care of the plowing stage. Ja, dus die jij gerend had, hè? And I'm going to show you guys by mulching the crops using a minimum. I haven't tested to see if they affect. I'm going to consider in there because advantages bring up on this code. So I'm still going to explain that. Everything else is from this test, so just be aware of that. So what I'm going to do is I'm going to put the chart at the very end of the video here, so you guys can take a look at that and kind of look at that, or we'll talk about that at the very end. But for now, we're going to go through and look at the textures as well as what we had going on. So first off, the plow. So the plow made this texture here. This is what the plow texture is. Again, we know the plow runs at 7 miles an hour. This did take care of the plowing state. So this field no longer needs plowed. It added no fertilizer, and this will dig up large stones. Now, the advantages to the plow, well, it takes care of the plowing state. The disadvantage to the plow, it's a little bit slower. The shape is a little bit odd to work with, and it does dig up stones. Now, again, I may miss different advantages and disadvantages based on how you guys feel about it. But those are just ones I noticed. Next one here is the subsoiler. It does take care of the plowing state, runs at 7 miles an hour. It does not add any fertilizer to the ground. It does dig up large stones, or has a potential to. Al die 3 dingen, dus zowel de plow, subsoiler als de Spader, halen allemaal stenen omhoog. Wat niet heel vreemd is, want je zit natuurlijk met je ploeg in de grond. Dus stenen komen omhoog. Dus best logisch eigenlijk. Maar dat is puur om die plow debuff weg te krijgen. Kijk, wij hebben momenteel geen plow debuff. Dus op het moment hoeven wij niet te ploegen. Nee, maar zo'n roller hebben wij toch niet nodig. Dat is niet waard ten opzichte van de repairkosten, die 5%. Je moet er een keer extra overheen rijden en dat kost veel te veel aan repairkosten. Zo simpel is het. Ja, die Subserver die heb ik straks gehuurd gehad. En dit is die shallow dingen. 104. Dus even kijken hoeveel we weer kunnen lenen. Oh, we kunnen best wel wat lenen trouwens. Als 160 of zo. Wacht, maak er 475 even van. Die willen we sowieso dan hebben. Dat is een grote, die werkt inderdaad als een cultivator, want het is echt een cultivator dit. Ja, inderdaad. Kijk, dat is gewoon echt een nummerplaat, hoeven niet. 104 geeft hij aan. Hij heeft er wel 104. Heeft hij er 104 vanaf gehaald? Nee, hij heeft er geen 104 vanaf gehaald. Volgens mij. Nou, die gaan we ook meteen halen. 59. Ja, die heeft hij er wel afgehaald. Dat was 40, dat korn ding. Nee, dat gaan we niet doen. De ploeg moeten we wel bewaren trouwens. Ondanks dat we daar die subsoiler hebben, dat is voor contracten eventueel. Die kan dan wel weg, die cultivator. Daar krijgen we nou die hele mooie nieuwe grootte voor. Oh, is dat? Oh, dat is een power Harrow. Ja, weg ermee. Zo. Meteen weer een beetje cash afbetalen. Zo, alles wat we terugbetaald hebben, hoef ik geen rente over te betalen. Oh ja, moet
lime straks overheen gooien. Dat moeten we trouwens niet vergeten. Dat is de ploeg, hè? Wacht, ik ga gewoon onze ouderwetse ploeg buiten neerleggen. Het kost toch even fuck om te repareren. En dan haal ik hem er ook nog wel even uit. Is ook niet super duur. Zo. Krijgen we die gewoon allebei zo lang daar neer. Dan hebben we in ieder geval de dure spullen wel onder het afdak staan. Dat vind ik even belangrijker. Dus dan, de ploeg die gebruik ik toch niet vaak. Die staat dan mooi daar. Nou, we hebben eigenlijk best wel een goed avondje gedaan. Met, met die balers. Oh, dus met dat ze een beetje naast elkaar staan. Hebben we goed gemaakt. Wat voor contracten hebben we? Geen contracten zelfs. Het is ook november, hè? Dan gaan we gewoon weer even skippen. Als het goed is hebben we hier ook niks. Dat was niks. Blauw en... meteen door. Sleep. Ja, we gaan naar 8 uur. Heeft het niet gedaan? Mocht dat niet. Ah, daar gaan we. December en januari is meestal vervelend met contracten. Want ja, winter en zo, hè. Heet want uit de debris crusher. Plauwen, cultivator, nee. Nog eentje doen, dan begint de cotton harvest. Of we dat willen doen, want dat kost heel veel tijd. Dat leverde voorheen wel ontzettend veel op, dat weet ik nog. Komt omdat je die ook in blokken inlevert. Dan kun je inderdaad, als je er een blok in gegooid hebt, stoppen met inleveren. Oh, maar die balen kunnen wij niet op ons truck, hè? Kunnen we alleen ronden. Ik wil wel alles lenen trouwens, als het veld groot genoeg is. Nou, eens even kijken wat hebben we. Bouwen en cultivating. Is er überhaupt een katoenveld? Katoen is wit.
Ja, 21. Maar het is niet echt een super groot veld. Dan moeten we dat nou doen voordat we naar de volgende dag gaan natuurlijk. Dan kunnen we in ieder geval even tijd geven, kijken of dat er wat interessante contractjes bij komen. Sowieso eventjes. Zo, anders komen we niet tot de volgende dag. Lime kunnen we niet strooien, dat klopt. Dan moeten we wachten tot we geharvest hebben. Dat had ik je van tevoren al kunnen vertellen. Dat moet naploegen. Normaliter. Voordat je de cultivator eroverheen jaagt. Dadelijk gewoon, krijg je gewoon eens even mooi met die Subserver die we nou toch gekocht hebben. En daarna lime. Dan kunnen we daarna met die Cultivator er mooi overheen. En meteen alle nieuwe spullen ook gebruikt. En dan kunnen we er zelfs nog met de plant eroverheen als het moet. Deze is ook allebei in één, toch? Hier, Rapid A8S. Damage 90%. Oh, die moeten we ook repareren straks. We wat contractjes hebben gedaan. Maar is dat allebei in één ook? No previous cultivating of plowers necessary. Ja, oké. Hij kan direct seeden, maar cultivating is natuurlijk altijd beter. Dat we aankomend seizoen eventjes alles goed doen, om zo maar te zeggen. Dus en ploegen, en lime, en cultivaten, en fertilizen, en planten. Ik had van die silo's trouwens maar gewoon alleen de 3 belangrijkste gepakt. Ik had ook nog een liquid fertilizer en ook dat anti-weed spel heb je ook in een silo. Maar aangezien we dat toch allebei niet gebruiken op het moment, had ik zoiets van, nou dat is niet echt nodig. En nogal interessante contracten, denk ik niet hè. Het is ook alweer 11:15. Dan gaan we in ieder geval de stream uitgooien voor vanavond. Oh, Altje.